Ik kom uit Delft. Brabant. I'm from Germany. Barneveld. Antwerpen. Ja, noorden van België. En helemaal naar Leeuwarden. Helemaal naar Leeuwarden voor een paar dagen. Het feit dat je momenteel heel weinig oefeningen hebt. En als er dan iets te doen is, dat alle mensen met dezelfde hobby zoals hier zeg maar massaal hier naartoe komen. En dat is erg leuk. En wat voor bijzondere dingen heb je al gezien allemaal? Ja, de toestellen die hier staan. Eurofighters, Typhoons, F-18's, Gripens. Zoveel als wat we hier vandaag zien, dat zie je tegenwoordig niet meer. Dus dat is echt leuk. Als je wat mooie foto's kunnen maken. Vandaag een 1000-tal, denk ik. Dus, en gisteren 700 en morgen ook nog een dag. Dus, ja. Ik kom met een paar duizend foto's thuis. Ja, dat is altijd zo. Dus, maar er moet nog gesorteerd worden, dus er verdwijnen er wel veel van.